Ik hoop dat het hoofdgerecht heeft gesmaakt. Na de vele handelingen van het hoofdgerecht gaan we naar een makkelijk nagerecht. We hebben een crème brûlée van vanille, veenbessensaus en amandel van financié en een beetje tonkabonen. Het enige wat u nog hoeft te doen is wat fijne bruine rietsuiker over de crème brûlée strooien. Of kan ook gewoon kristalsuiker zijn. En dan in de oven met wat boogwarmte of grillstand karamelliseren totdat die een mooie kleur heeft. Eet smakelijk en een fijne feestdagen en een gezellig en gezond 2021.